mensen, ik ben level 20 geworden. Dat is echt fucking raar. Ik weet niet, het lijkt echt nep, maar het is echt zo. Oh mijn god, tril. Het is echt raar. 7000 XP. 7000 XP. Oh, jezus, het is zo raar. Ik ga deze week niet zoveel opnemen. Ik weet ook niet of ik volgende week ga opnemen, want ik ga deze sneeuw en de quest dan hetzelfde als vorig jaar. Oké, de quest van Nidus, het is wel leuk. Alleen, ik ga niet spoileren. Je moet het echt zelf doen, want hij is echt best wel gaaf. En ik heb niet kunnen opnemen, want ik had er echt geen zin in. Je ziet hem waarschijnlijk al bij 100 andere YouTube verschijnen, omdat het zo is. Ja, ik hoop dat je mee dat ik level 20 ben. Oh mijn god.